In geerwerking met 4 firmanten runt Lekkerkerker een bedrijf met 250 molkenkei. 4 gezinnen lid je ervan. Dat kan, al is het net makkelijk. Het is gewoon hard werken en niet heel veel verdienen. Je moet veel toegeven. Veel vrije tijd ook. Het kost veel vrije tijd. Kei van Lekkerkerker komen nooit boeten. De maatschap had weliswaar aan 130 bunder laan, maar daarvan liggen maar 30 om de pleert hinnen. Dat maakt het wijdje dreig. Het betekent net dat het bedrijf net ontwossemens docht. We beheren 30 hectare vogeltjesland. We hebben nog een stukje riet, een beetje bos. We verwerken veel bijproducten. Al met al vind ik dat nogal duurzaam. Een soort boeren storen haar door de kritiek uit de maatschappij. Maar daar had Lekkerkerker net zijn lijst van. Ik word niet dagelijks aangesproken van dat ik kritiek krijg op waar ben je, hey Peter, waar ben je mee bezig? Nee, dat vind ik vooral niet. Ik denk dat het over het algemeen in Friesland ook wel dat de boer nog goed aangeschreven staat. Zeker. Lekkerkerker vindt dat er bij het stikstofprobleem te volle naar de landbouwsector zien wordt. Het plan om de veestapel in Nederland met de helft in te krimpen, zoals het zeer de groot van D66 wil, liet je op vleeren, vindt hij. Je begint bij de voedselproducent. Volgens mij zijn er nog heel veel andere dingen waar je stikstofruimte zou kunnen halen. Denk aan verkeer, luchtvaart en zo kan ik nog van alles opnoemen. Maar het is niet ver met de voedselproducent te beginnen en ook rigoureus te halveren. Dat is nogal wat. Dat is totaal onacceptabel. Lekkerkerker had het idee dat de politiek net goed op hecht is van wat er in de landbouwsector speelt en vreeg het om een orenbenadering. Met ons meewerken, eerlijk beleid voeren. Daar wil ik echt een nadruk op leggen dat ze eerlijk beleid voeren. Als we meten, wat gebeurt er, waar kunnen we aan doen en ons ruimte geven om mee te bewegen op ons eigen tempo. Wij willen wel. De landbouw wil wel verduurzamen of dingen doen, maar dat gaat niet van vandaag op morgen. Ze willen veel te snel. Kijk, als een soort orenboeren is Lekkerkerker bang dat de landbouwsector, toch hield hij nieuwe maatregels, kapot maken wordt. En dat zou even hem een drama wezen. De consument is echt zijn voedselproducent aan het verliezen. En dat is gewoon een kwalijke zaak. Je wil niet straks allemaal aan het buitenlandse voedsel zitten hier in Nederland. Dat is echt niet wenselijk. Dat moeten we met z'n allen niet willen. En als het er niet meer is, weet je wat je mist. We zorgen voor heel wat mensen buiten de landbouw die stiekem ook nog aan de landbouw hun boterham verdienen. Dus kijk wel uit waar we mee bezig zijn. Takamtiesje gaat Lekkerkerker met honderden orenboeren richting Den Haag. Ik ben geen boze boer, ik ben wel teleurgesteld in dat het zo ver heeft moeten komen. Dat de politiek zo ver van de werkelijkheid staat, daar ben ik wel erg teleurgesteld over. En daar wil ik graag mijn mening op 1 oktober over uitspreken.